Rochelle probeert met elk liedje steeds een stapje beter te worden. En we gaan gewoon weer een stap verder en een stap vooruit. Hier is Rochelle. If I told you I was perfect, I'd be lying. If there's something I'm not doing, girl, I'm trying. I know I'm no angel, oh, but I'm not so bad, no, no. You should know there's beautiful girls all over the world. Now I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Hey, nothing on you, baby. Hey, come on, now, put your hands up, put your hands up. Back home down in Georgia to New Orleans, but you always do the show. And just like that, girl, you got me froze like a Nintendo 64. If you never knew, well, now you know. Hey, no. Beautiful girls all over the world. Now I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Doe voorzichtig op die hakken. Je hebt zulke mooie tanden, dat zou zonde zijn. Rochelle, leuk nummer voor jou, lekker, lekker summer. Het is wel grappig dat je ook blijft zingen Beautiful Girls. In plaats van dat je Beautiful Boys er zou van kunnen maken. In jouw geval, hou je hem lekker op de vrouwen, vind ik enig. Eerste gedeelte vond ik twijfelachtig beginnen. Je zong hem niet heel netjes. Ik denk dat je dat beter had kunnen doen. Maar het tweede gedeelte daarentegen, toen stond je op, het stond je ook letterlijk op. En nou, het was waanzinnig, Rochelle. En met die attitude en die power en die heetjes erin. En zo muzikaal. En nou, dat spatte er echt vanaf. Ik hoorde je net in het filmpje zeggen. Was dat bij mij? Oké. Rochelle, ik hoorde je net in het filmpje zeggen, als ik deze live show doorkom. Ja, schat, luister. Sinds jij dat Price Tag zong van Jessie J, heb jij natuurlijk jezelf al in die finale gezongen. Elke keer... Ja, maar wacht, ik ben nog niet klaar. Elke keer als ik dat nummer op de radio hoor, denk ik, ah, lekker nummer, jammer dat het Rochelle niet is. Want ik vond dat jij het nog net ietsje lekkerder zong. Wat mij betreft heb je daar al je plek in de finale mee verdiend. En toch, dit nummer vond ik je weer niet passen. Ik vind deze show, de twee nummers, je minder goed passen. Wat niet wegneemt dat ik gewoon je een geweldige zangeres vind. En ik denk dat je ook weer moeiteloos naar de halve finale gaat. Mijn dochter van 8, die... Oh. Mijn dochter van 8 belde me net. Ja, papa, je doet alleen maar aardig tegen mensen. Ik maak me zorgen over je. Maar ik vond... Nou, daar begin ik dan. Die van Bruno Mars, die start... Ja, weet je, prima plaat. Dat het een beetje een hangmat hit is. Dat weet je, een beetje alles lui en lazy. Je weet toch. Maar dat, daar had je hem al. En ja, ik ben eigenlijk... Ja, ik kan een heel lang verhaal houden. Maar ik ben echt een enorme fan van je. En als je deze plaat zo maakt... Dan mag jij maandag bij mij terugkomen om dat te zingen. Dankjewel. Nou, hij is er, hè. Deze hebben we ook opgenomen. Hij is ook te downloaden vanavond al. Dus dan kan ze bij je langskomen met de orkestband. En dan zingt ze hem nog beter dan nu, denk ik. Ja, Rochelle, ik vind het gewoon fantastisch hoe jij het doet. En jij blijft maar voorzichtig en kijken van... God, ik weet niet hoe goed ik ben en of ik wel door deze ronde heen kom. En ja, weet je, er staat een eerste
een beeldschoolmeisje die zo geweldig zingt en steeds denkt, ja, hij moet eens ophouden met mij de hemel in te prijzen, want dan word ik een beetje onrustig van. Ik heb liever dat ik gewoon weg mag. Maar ik ga toch nog even door, want ik vind je zo ontzettend goed. Het is zo leuk om met jou te werken. Je pakt het allemaal zo goed op, dat zie je ook in die filmpjes. Ik krijg je toch elke keer weer over een puntje heen en een stukje verder. En ik ben heel benieuwd waar het eindigen gaat. Ik denk dat je tot het einde mee gaat doen. Ik denk wel.